STOA neemt het onder de loep. Het is heel belangrijk voor de waterschappen om te weten hoe het extreme weer van de toekomst eruit ziet. Dus het is voor ons niet voldoende om te weten dat er een graad opwarming is en dat er langere, drogere zomers zijn. Maar we moeten specifiek weten hoe ziet het weer er in de toekomst uit. En dat hebben we nodig om te kunnen ontwerpen, onze watersystemen veilig genoeg te maken, et cetera. De klimaatscenario's van de KNMI zijn nu in een opdracht van de STOA uitgewerkt tot neerslagstatistieken. En daarmee rekenen we door hoe veilig onze watersystemen zijn tegen overstromingen. De nieuwe inzichten leiden bij ons in een maatregelenprogramma tot ingrepen in het veld, waardoor we grotere waterbergingen gaan graven of meer gemalen neerzetten. Het inzicht is nu niet dat het veel extremer wordt of minder extreem dan KNMI 2014 scenario's. Omdat het niet extremer wordt, scheelt dat ook voor de waterschappen in hun investeringsprogramma's en hun voorbereiding voor de toekomst, dat we niet voor een onverwachte nieuwe opgave staan. Een onderdeel is dit keer ook geweest om naar droogte te kijken. Want dat deden we in de voorgaande klimaatscenario's niet. Maar we merken dat we steeds meer te maken krijgen eigenlijk met lange droge perioden. En in dit onderzoek wat we met de STOA gedaan hebben, hebben we geprobeerd om zo'n betrouwbaar mogelijk inzicht te krijgen in het weer van de toekomst.